Kan maar nader staan. Kan nader staan. Ik geloof het is om jullie familie te ondersteunen tot op die laatste. So kom maar staan nader. Hier die 3 dagen wat in die graf gelegen. Met die krachten van allemaal wat in de hoofd hebben. Alle lichamen onder die aarde. Vertrouwen dat hulle net voor die weer zal opstaan. Kijk wat roest die wordt vredevolle rust in die graf. Tot daar die dag wanneer die opstaan in die lewe. Ons het heerlijkheid kan opbrengen. Mag ik dan lucht van die aanwezigheid, mag ik die lucht van die aanwezigheid aansluiten en in koninkrijk waar u verteerd wordt en eeuwig